De Leppelbek staan op Ski Museum liek er na het dramatische breedseizoen van Vlinier weer boppen op te komen. Vlinier lijnen er een soort derde pieken in de nesten. De Leppelbekken op het Waardeiland worden toch een werkgroep van onderzoekers goed in de gaten houden. Dat doen ze toch de vogels te vangen en de pieken te ringen. Metal, noir, yellow, noir, noir vlek, yellow. Oké. We ringen ze eigenlijk om de burgerlijke stand te volgen. Iedere vogel krijgt zijn eigen kleuringcombinatie. Troch de vogels te ringen weten de onderzoekers werd de Leppelbekken oerwinterje. West-Afrika, dat was oorspronkelijk het belangrijkste overwinteringsgebied voor de lepelaars. We zien nu op basis van die kleuringsgegevens dat het wat minder gaat met de lepelaars daar. Dat de overleving achteruit gaat. En juist de lepelaars die in Europa blijven in de winter, dus minder ver trekken, die doen het beter. Oorzaken van de derde pieken vorig jaar wienen het minnewaar en het tekwad om fretten. Ze halen dat hier uit de geulen of ze moeten naar de Lauwersmeer vliegen. En ze eten het liefste vis. Maar ze hebben het in de Waddenzee, moeten ze het nu vooral doen met garnalen, want er is niet zoveel vis. En dan moet je toch behoorlijk veel garnaal eten om je kuikens groot te krijgen. Het tekwad om fretten in de Waadzee bleef een punt van ondacht, maar het liep het voor de Leppelbek in alle gevallen weer de goede kant op te gaan. Tot nu toe hebben we minder lepelaars dan vorig jaar, maar we hebben veel meer kuikens. Nou hangen die dingen soms samen, want als je met minder bent, dan heb je meer voedsel te verdelen. Maar het is natuurlijk ook fantastisch weer de laatste 3 weken. Ik heb dit in ieder geval sinds 2011 dat ik hier werk nog nooit meegemaakt.